kijken we in de midden. Van kleins af aan komt ze in contact met de keerter eerst als op stel woens. Van klein jongske af aan, keertergerecht, de optocht, een duvelswagen, mij gewoon met de duvels. Zit in die bloed. Nou, als ik toch kennis gaat misgaan. Oh, dat jij het hele jaar beter. Je wordt 10 jaar kwijt met de kop. Ja, dat is wel het is wel een kunst, alleen ja, we zien duvels op vertellen. Toch heeft de ketelen. Aan de valkjes gooien. Zeg het maar, de ketelen met hem. Als we naar BCL gaan, ja, dat is gans Limburg gewoon. Hè. Daar kijken ze toch wel allemaal van op. Ja, wat is dat? Wat hebben jullie voor een prins, zeggen ze bij mij. Iedereen heeft een prins, maar wij hebben een lucifer. En we doen eigenlijk alle dingen toch vaak net op een wat andere manier als dat bij andere verenigingen gaat. Dat springt er ook altijd uit. Hè. Kijk, de prins heeft een fijn pak aan. De lucifer is gesminkt. Een beetje grillig gesminkt, dit heurs op de kop. Je moet gewoon een beetje angstzaam weg zien. Gans angst. En dan lees je zo smerig en zwart mogelijk. Joh. En dat is wel een fijne ervan. Dat hebben ze gans Nederland, heeft dat niemand. In de grote optocht trok gisteren al datgene voorbij wat kranten, radio en televisie dit seizoen aan gesprekstof hebben opgeleverd. Flower Power en Phil Bloom, die hier Phil Bloot heet. In deze optocht liep de afvaardiging van Stijl Tegelen, het ketelgericht. Een levende volksrechtspraak die ruim 80 jaar geleden door een Franse schaapherder naar hier werd meegebracht. Vanmiddag vond dit ketelgericht en de helse afstraffing door vorst Lucifer plaats. Het eerste slachtoffer Phil Bloom, niet de echte natuurlijk, maar een plaatsvervangster. Meetje, steeds van een beetje warmte echt wel goed ongelukkig. Toen heeft de economische toestand van het land veel schaar aangedaan. En daarom ken ik scherper dan de ketel in mijn tig. En dus gaat Phil Bloom de ketel in. Het carnavaleske volksgericht van Stijl Tegelen heeft haar en haar daden veroordeeld. Men geeft hier collectief lucht aan zijn gevoel van afkeuring. Phil is de schuld van de malaise in de textielwereld. Vroeger waren het veelal plaatselijke figuren of misstanden die het tijdens dit ketelgericht moesten ontgelden. Maar sedert de komst van de televisie is ook in Tegelen de wereld groter geworden. Eigenlijk is dat allemaal een beetje hetzelfde. Want het draait zich door, zangers, die keeper met de ketelen.
En dan moest dat een beetje op een hilarische manier gebeuren. Maar hij moet er toch in. En dan hebben we een goede verdachte, dat is Toertje Bertens. Die is met z'n erin en dan komt hij beroerd en dan gaat hij weer in en dan komt hij beroerd. Dat is een man die heeft misschien al 30 jaar in de keteling. Dus, En dan komen die duvels en werden ze door die duvel vastgegrepen. En dan werden ze naar de ketel geslept. En dan moesten we flink tegenspertelen. En dan, als het even kiepers even van boven moet de ketelen. Dat is echt niet prettig. Want er staat onder in de ketel staat zo'n ketel. En die wordt echt in gestoken. Alles zeg maar, wat moeilijk is wat stinken. Dat moet flink bleuken en dat moet een enorme stank moet dat zien. Nee, gewoon niet. Maar ik vertel wel dat ik zelfs een keer de ketel in bus geweest is voor 3 jaar gerookt. Er waren dan een andere man in de boor. Kost met kost de ketelen. Nou, we waren blij dat we hem eruit hadden. Joh. Ja, daar had men de boom geschooid, ja. Was ik drugsdealer, ja. Hashandelaar. Toen was ze boven over het volk, achter hoe de volk gehaald en was ze over de cup was ze doorgegeven naar vuur naar het tribunaal toe. Wit, hash, een hashandelaar. Dit is ook nog een keer opgetrooid als Gordon, keertegerecht, 2008. Dan moet je nou wat druk lachen hier. Er zijn een aantal tekstschrijvers die informatie aangeleverd kregen en die dan aan de gang gaan. En die dan een tekst samenstellen. En dat werd een keer in de groep gegooid en er werd nog wat bij gezag en verzonnen. En dat werd uiteindelijk het verhaal. En uiteindelijk komen er natuurlijk 3, 4, 5 zaken die behandeld moeten worden. En sorry dat ik moet zeggen, ik als advocaat moet die verdedigen, maar onder ons gezegd, ik heb het liefste dat ze de ketel in gaan. En door maak ik dan een draai aan. De politiek die wil meestal ook op de korrel genomen, ja. Maar goed, Wilders dat de perken tot Venlo kwamen. Ja. Daar loopt ze ook wel een bepaald risico. En nu voor het algemeen is meestal nog wel eens een keer een pruis. Dat sluit ook wel altijd goed in, een pruis de ketel, hè. Ja, moet ik even corrigeren, een Duitse pruis. Een Duitse pruis, ja. Meestal een Duitse pruis erin. Ja, er is nogal een hele discussie is er gevoerd en over de ontstaansjaar van het ketelgerecht. In mijn boek zeg ik dat het, wat ik zover heb kunnen vinden, is 1874. Mogelijk dat het zelfs nog ouder is. De ketel is gewoon zelfs goed van 1883. Ik heb geloof ik in mijn boek zelfs 7 verschillende theorieën opgedumpt. Faillissement van de Woltersbank, destijds in Venlo. Er was zoveel onrust in met name Tegelen, want er zijn verschillende fabrieken failliet gegaan. En de mensen houden zich door uten, door iets neer te zetten. En de andere hele over de Schwabsherder, die zouden dat uit Parijs meegebracht hebben. Er zijn verhoorden dat het in Duitsland opgevuurd is, dat het overgeweid is naar Stijl toe. Er wordt nog steeds duvelsoptreden wordt er gevierd. Mensen dragen er ook duvelsmaskers echt in de optocht. En dat is eeuwen en eeuwen uit het feest hoor. Nou, Aland hebben we laten onderzoeken, dat betekent eigenlijk duivelsland. Nou, in Stijl hebben we natuurlijk ook een A-land, alleen noemen we dat door Aland. Nou, het is altijd verklaard geweest als zijnde waterland, dus moerasachtig. Maar dat is natuurlijk ook verklaard als A-land als zijnde duvelsachtig. Hè? Ik bedoel, een moeras, onheilspellend gebied, wat gebeurde er allemaal? Mensen waren natuurlijk ontzettend bijgelovig in de tijd. Als er iets krijgt en het piepte, dan dacht ze dat het een duivel of een heks was. Dus wie weet, misschien ligt het toch wel. Wat denken ze dat dit duvelken is? Doe een beetje kijken dan. Ja, dat staat zo dat wel. Ja, dat ben ik ook. Dat is in de 50e jaren, die kregen we. Ja. Ik meende toch dat ik dat stukje typisch stijler gebeuren, dat ik daar met moest gaan werken. En dat heb ik altijd met plezier gedaan. Eigenlijk kan ze het niet beschrijven, dan moest het eigenlijk gewoon zelf beleven, meemaken. Lucifer, dan weer vuur op in de zaal en die spanning van te vuren.
Dat is toch een gevoel of een droom van een jongensdroom van dat een keer te weren. En ik denk dat elke stijlige jong dat wel een keer wil. Dat wil ze toch wel een deel van hoe het maken. Als er even gevraagd wordt, als de muster beter en nu ze gaan zwart gemaakt. Nee, ik ben een Tegelse, dus een Tegelse kan niet op Steen Lucifer leren. Nee. Of zo nog wel uit de berg komt, dat is maar 100 meter van Steen af. En toch hebben we ooit in de Lucifer ook tegen gehad. Zijn motto, mijn klumpjes aan de kank, nou de duivelse scepter in de hank, is ondertekend en willen we je voorstellen. Jeugd van Suusvet 2012, Julian de Moor. Zo, we gaan hij zet hem op, hè. En met die zusje en met mam, denk eraan, hè. Dat doen we het zo, jongens, dan gaan we een biertje maken. Ja, de ketel die had een lucifer en als ze naartoe ging, als ze naar een café gingen of in de optocht meededen, en dan zei ik geen muziek. Als ze een bezoek gingen, dan renden er een voor op en zeiden van zet de muziek het helder, de lucifer komt eraan. En dan kwamen ze even binnen en dan waren er een paar tellen en dan waren we afgelopen. Toen was er nog geen joekskapel, nee. Want toen was het trommel- en fluiterkorps, die liepen een vuur op. Die joekskapel had het trommel- en fluiterkorps vervangen, maar toen was het trommel- en fluiterkorps was er nog, ja. En dan hadden we de eerste bijeenkomst, ze loegt aan de ganse stapel met instrumenten en die kost die instrumenten goed zoeken. En hier is de lucifer met een eigen joekskapel. Dus als ze ergens binnenkwamen, ze was er direct tam. Ik zou toen op Duvelswagen en de rest mocht op de vrachtwagen zitten daar. Dat aan de wagen gepakt, het zeilen op het dak gegooid, het slingers erin, het bankjes erin. En dan kostte die jongen met een optocht mee. Dan hebben we de ganse optocht 4 liedjes hebben ze gespeeld. En ik ken er heel tussen, dus hij komt te liggen. Gezelligheid bij jij, met koffie erbij. Ja. We moeten ons toch ergens aan wärmen. Hè? Want het is verrekte kaart. 9 graden vroeg het nog altijd. Kijk, er moest toch mensen hebben die ook herkennen, hè. Die lasters en zoeken het allemaal. Ja, daar moest je niet bij komen als je niks wil doen. En dan had ze echt niet veel tijd, want die ging 's avonds om 6:30 weg, maar om 7 uur door, dan nog de schrijven goed door, de verven, de ganse en allemaal. En om moesten ze toch maar weg met zangers houden, moesten ze bewerken. Dus. Maar dan moesten ze niet zozeer aan tellen. Of wel de 1000 of de 1090. Nou, daar hadden we ook wel veel lol omheen. Maar soms, ja, wie zo'n wagen bouwt, dan zit hij elke dag weg. En dan is ze zelf, de kinderen ook nog klein en zo, dat vindt ze niet altijd leuk. Maar daar is er wel begrip voor. En als ze dat niet heeft, of niet voor, ja,
voor de vereniging toch een beetje een gevoel is, dan werd dat niks. 28 april 1988. Toen gebeurde het. Een telefoontje, hoe lang heb je aan de wagen gewerkt? Dus ik wat aan de wagen gewerkt. Wie lang heb je dat gedaan? Wat ze dan nog niet dan? Ik zeg, nee, ik weet nog niks. Dan zit het destijds in de fik. Ik zeg, wat is tijd in de fik? Een van de ergste dingen wat de keertel ooit overkomen is. Nou, dan kom ik dus door, want direct erin natuurlijk. En er staat een brandweer en dat heb ik er goed dat te zeggen van. Zo heeft het bij jeugd nog nooit gebrand. Hè. Ik zeg, wat zit geen paluur? Dan denk je, ja, wie moet er verder? Dat brengt een klap wat dichter bij jou, want er moeten een nieuwe wagen gebouwd worden. Dus er moet weer van alle hand gebeuren. En dan moeten we eerst kijken of we geld krijgen weer voor zoiets op te bouwen. Toen hebben we een loterie gestart. Help met Gullehank. De ketel op de brand. Nou, dat heeft goed gegaan. Sommige lolboxen maakten er natuurlijk van help met Gullehank. De ketel en de drank. Maar zo is het dus echt niet geweest. Al dat geld is dus wat er gekomen is ingestoken in de nieuwe Duvelsberg. En dan hebben we eigenlijk de nieuwe wagen dat hebben we eigenlijk gebouwd in goed 2,5 maand. 3 maanden. En dan heeft hij helaas 2 jaar op de staal gestaan. Want dan hadden we de golven rollen en de staal. Voor de oorlog dan moesten bijvoorbeeld geen vrouwen meer doen aan de vastelovend. Bijvoorbeeld de maagd, dat heeft een Eikenmich nog gezegd, de maagd, de vrouwen Justitia, dat moest een man zien. Dat moest geen vrouw zien. Ja, ik kon dat erin kijken. Maar ik mocht dat niet, hè, want vrouw Justitia heb je blind te zien. Die moest de weegschaal vasthalen, tijdens het ketelgericht en dan wordt er gebogen of degene de ketel in ging of geschreeuwd worden of... Maar dat bepaalde de rechters toen eindelijk. Ik hoefde er alleen maar bij te zetten voor de show. Nee, ik heb nooit steks gehad. De eerste paar keren dat ik meedeed, was het eigenlijk vooral stilzitten en leuk kijken. Ja, en ozelie. En ozelie, en daar waren het wel eens een beetje. En nu heeft hij eigen rol gekregen, zeker de laatste keer. Die had een hoop tekst. Dat was leuk. Niks, ik hoefde er alleen maar bij te zetten. Ze was alleen maar omdat hij erbij huurde. En dat was de enigste vrouwelijke persoon in het mannenwereldje volgens mij. Er mogen alleen maar mannen bij, maar ze willen wel een vrouw erbij als maagd. Daar heb ik het maagden versleten. Maar we hebben al bedacht, we vinden de stagiaires erg goed, dus vanaf nu gaan er steeds meer stagiaires mee doen. Ik ken er ook steeds meer maagden mee. Ik ken er steeds meer maagden mee en dan wordt het vanzelf een vrouwenvereniging. Maar we hopen nog steeds dat er ooit op dat podium een vrouwelijke Vorst Luciferin komt. Toch? Ja. Lucifer had ik wel leuk gevonden. Dat is heel geen anders als een prins of een prinses. Nee, vind ik niet. Dat is traditie. Zelfs als dat ze een jeugdprins ook geen prinses moest maken. Vind ik, dat is mijn persoonlijke mening. Dus een vorst Lucifer moet voor mij een man zien en geen vrouw. Ja. Dat
het zou misschien nog wel wennen zijn. Dus toch altijd dat beeld is van een mannelijke Lucifer. En ook met prinsen van andere verenigingen, het is eigenlijk in principe altijd een man. En dat het altijd zo is geweest, zal het wel even wennen weer. Maar ik moet het kennen, vind ik. Ja, nee, Henk goed. ook. Wat die allemaal gedaan wordt in de zaal, voordat ze pas echt naar buiten toe treden, ja, dan is ze de vrouw nodig. Zo'n vrouw volgens mij lukt het gar niet. Het deugt niet, we hebben nog niks te zeggen, want ik kreeg een commentaar, maar we mogen wel met helpen, weet ze wel. Daar zie ik me dus goed voor. Ja, we doen wel heel veel achter de schermen, maar de mannen treden op de voorgrond. Daarom wil ik ook geen lid weer. Maar dat mag niet. Het was nog altijd een mannenaangelegenheid en die wordt met algemene stemmen wordt dus tegengestemd dat de vrouwen lid worden. Maar nu zien ze van harte welkom. Wij mannen kunnen een vereniging zonder vrouwen absoluut niet runnen. Dat is gewoon feit nummer 1. Want zonder vrouw kan ze niet die dag allemaal afwezig zijn, dan kan ze dat werk niet allemaal leveren. Maar of nu een vrouw bij een vereniging moet komen, zoals de Steiler Ketelaars, nee, dat zin ik niet zetten. En al ga niet als Vos Lucifer. Want dan moet ik mijn kameraad Barry bijvallen. Tradities zien er hem in Ieren te haaien. Waren de Venus misschien nog wel beter? Nee, dan is het bij de 3 keer. Ja, van mij mogen ze zelfs nog Lucifer weer, maar nu kom ik in de ketel. Nou, dat is wel interessant, want ik huur ook wel eens andere signalen dat de jeugd zegt. Jongens, zij hoe met een ouderwetse krom. Dames zijn net zoveel weer als heren, die moeten gewoon bij de vereniging komen. En dat de eieren wat meer behoudend zijn. Maar het is natuurlijk wel een teken dat als er verschillende meningen komen, dat de mensen wel bezig helpt. Ik hoef persoonlijk geen lid te worden. Nee, als massalid is, ben ik net zoveel lid, eigenlijk. Alleen beslis ik daar niet mee met bestuurszaken en dergelijke, maar dat vind ik ook geen idee. Al wil ze meer draagvlak krijgen naar de toekomst toe, ja, dan kan ze dat niet alleen van mannen verwachten. Daar is ze de vrouwen ook bij nodig en ook de kinger. Want als ze vrouwen bij de vereniging ook als lid toeleurt, dan kan ze ook denken aan een gezinssamenstelling. Het allerbelangrijkste in de vastelovend is de gewone mens die even de kans heeft en dus eigenlijk de vastelovend vierder is. Want stel dat ze allemaal mensen had die bij een vereniging zitten, dan had ze dus eigenlijk het publiek niet meer. Want iedereen hoort ergens bij. Mijn breuken was zeg maar de duivel, dus eigenlijk was echt niet eens belangrijk of zo, maar ik ben overal mee geweest en gewoon dat gevoel was en dan kreeg van die vereniging als een geheel en zo en dat was zo gezellig en ja, daar wou ik gewoon een deel van uitmaken. Ja, was gewoon allemaal ongedwongen was toen. Ja, toen meugde veel meer. Toen ik Lucifer was, toen vrees ik op de hei met in. Ja. En na een duivelsbal heb ik in op de fiets naar huis gebracht als Lucifer. En dan langs ik op de kerkerweg in de friet eten. Dat moest ze nog eens proberen als was Lucifer. Dan kreeg ze er niemand meer vuren. Dan zetten ze direct in een taxi en dan moet hij vervuurd weer naar de volgende plek. Ja.
Dat is hij, ja. Als Lucifer is geboren als een heel klein zwijgelke. Dan moeten ze papa en nu wat is hij opstellen. goed geworden, joh, dat heel klein vlegelke. Dat is de winkel van Kroenen. En daar we zitten en is de meter op, is dat een... Hier is zelf aan de Lucifer, wat toen. Dat is pap. Toen was hij 18 jaar. Met de regen aan, ja? Hij wacht, ik hem daar nog een keer nog eens mee. Ja, ik doe het ook nog. Ja. Hè? Dat moet toch zo te zien wat de Lucifer zien toch? Of de vrouw in justitie, ja, maar dat kan niet. Dan kom je 54. Met de huis nog. Ja. Dat is 54, zie je dat? Ja, dat is 54, ja. We hebben in 1983 een heel groot feest gehad natuurlijk, wie we 100 jaar bestingen. Maar wat ik dan nu van de verhaal is dat gewoon in die tijd de meus en feest komen. Alle verenigingen bestingen lange tijd. En ja, we zijn er aan de slag gegaan en met weinig ervaring. En er wordt artiesten gecontracteerd, orkesten gecontracteerd. Ik weet niet dat Frans van Damme me opbelde. Ik kan de mijns hoogzanger krijgen. En toen noemde ik bedrijf. Ik zeg, direct pakken. Wist ik veel. Dat deed hij toen nog. Tegenwoordig zijn de bedragen die ermee gemoeid zijn, die zijn zo groot eigenlijk, dat ze eigenlijk niet meer op zo'n manier zo'n grote activiteiten kunnen organiseren. Maar dat waren niet de ergste. Die golden hier, dat was verschrikkelijk. 19.000 gulden kostte die en wat hij neer aan eisen stelde qua drank en alles. De muziektent weer neergezet, er wordt artiesten geboekt en laat me gaan. We zien maar waar het schip strandt. Dat was een paviljoen die stinkt bijna van goal tot goal. Dus hadden we prachtig weer en toen hadden we weer, zo we nou, ijs en ijskaart en onactioneer. En dan moesten we 24 uur per dag stoken, 14 dagen lang en dat kostte ons 100 gulden per uur. In de eerste plaats moet heel veel geld binnenkomen. Er moet houden we papier op. Maar de belangrijkste inkomstenbron voor de vereniging zijn eigenlijk als ketenlappers, onze sponsoren. Ook zijn de bedrijven die gewoon in natura sponsoren, boven materialen van mogen lenen of gebruiken. Dat is ook heel erg welkom. Ja, we organiseren activiteiten als een bloemenactie, een lotterie doen we. Dat zijn allemaal zaken die heel erg nodig zijn om geld binnen te halen. Om de vereniging draaiende te haaien. Die oldtimer show, ik vergeet het nooit meer, man. Dat was prachtig, maar het kostte alleen maar heel veel geld door die tent te steken. Ik denk dat veel mensen zich inderdaad niet realiseren wat er allemaal bij komt kijken. Een vereniging als de Ketelaars om die draaiende te haaien. Duvelpolitie moet ook een duvel zien. En liefst zo smerig mogelijk. Gaan zwart, kijk de heng zwart. Niet zo, dat is geen duvel als je witte heng is. Hè. Het moet allemaal zwart zien, koolzwart. Hè. Kijk, als ze die hel zien zoals juist, dat zijn ook allemaal van die binken, dat is zo gans getatoeëerd. En aangezien wij dat niet zien, deden wij dat zo. Ik denk een 20 gemaakt van die helmen, allemaal met die heures. Toen was op een gegeven moment dan nog wel gevraagd voor Lucifer. Hè. Een hele grote vriendengroep achter dich, allemaal met motors. Dus dan mijn vrouw in begin 70 was het hier gehad, want toen keken ze de motor eerst nog met de nek aan. Dat is Opperduvel. Wij toen 1975 en zelf als duvelspolitie. Snelste Lucifer aller tijden. Wij willen wel meedoen aan dat duvelsgebeuren. Ja, ik regeer motor en in zo'n vastelovenseizoen is dat leuk om te doen. En het geeft toch een extra kleur en de fleurige kinger op toch. En het heet bij de kinger ook wel gaat straks zo van de duvelspolitie, dan komt het heer op die motors. Ik weet nog toch, toen ze neer de weg staan als klein mannetje en toen kwam Peter langs met zijn motor, die geloof ik nou nog reed. Wauw,
Dat wil ik later ook eens. En nu, 45 jaar later, staat het manke zelf als duivelspolitie. Dat is toch geweldig? Vanuit in eigen, dat vind ik stoer om te doen, dat is leuk. Ja, de bus op een leeftijd dat ze normaal gesproken niet zo over straat lopen. Dus dat heeft wel gaat apart om dat zo te kunnen doen. Ja. En ook de verbondenheid met de motor. Met name die sirene, dat vinden de jongens eigenlijk... Dat vinden we heel leuk, ja. Ons huisje moet er nog aan. Dit is een helm, ook uit de oorlog, maar van de Binnenlandse Veiligheidsdienst. En die waren voor heel die knokken hel. Voor die heures moesten we er weer gaatjes in boren. Nou, daar kwamen ze met geen boor door. En toen had ik mijn eigen helm. Lood was dat ding. 2 kilo. Ja, dus was hij zeker anders, ja, tuurlijk. Want het was een fijne helm met genre. Morgen weer. Dus vorig jaar bussen geweest en nu bussen weer. Oh, dan ga je op de wagen. Ja. En stinkt ze dan ook nog zo'n rook nog? Ja. Waar zit die man dan? Nee, papa. Het is heel klein als Rans ze dacht in de wagen. Ja, klein. Ja. Nu bussen helemaal klein. Dit jaar ben ik 6 geworden. Vorig jaar was ik 5 toen het erop ging. En hij rookt wel flink, hè? Dat is het leukste nog niet. Het stinken naar de rook. Ja. Wil ze later ook voor Lucifer weer, hè? Eigenlijk wel. Dat is nu al die een dreun. Ja, hè? En de jeugd Lucifer dan. Dat is ook chic, of niet? Ja. Ja, als het vuur echt aan is, komt dan gaat dikke hout op. Dan stook ze hem een beetje op en dan doe je het na het blad op. Of vroeger had ik dan dukker coniferen groen. Alleen dat vonden de mensen boven niet zo lekker. Al die hars dat slik ik toch wel op de ogen en op de oom. Ja, ik ben gehard, hè. Ik heb vroeger zelf ook jaren bovenin gestaan. Mijn pap is vroeger zij sterker geweest. En ja goed, wie zo'n dabberke was, wie ik net kon lopen, sting ik al boven op een wagen mee. De uur is natuurlijk aaier. Ga je de wereld verkennen. Ga je andere dingen doen. Maar uiteindelijk blijft de ketel toch kriebelen. Ik ben een nachtgestoker, ja. Een echte pyromaan. Die jongen die staan al te wachten, ja. Kom maar jongens, rustig aan, niet dringen. Ja, alleen het rook gaat dan in je ogen en dat begint dan zo te prikken. En dat is dan niet echt heel fijn. Ik vind het heel erg stinken.
vastelovend is afzien. Dus lol, maar dat is ook afzien. Joh. Dan ze daar feest inderdaad, dan ook wel vroeg op bier drinken, best wel weer de dansen en om gewoon, hè. Dat moest gewoon, dat moest gewoon met en toe, maar met dat klaar. Kijk, ik kan me wat beter voorstellen als dat ze zorgen hier laten hoesten, 's morgens op het tijd weer op, schminken, zelf kloor maken, weer weg. Ik kan me wat leuker voorstellen. Maar ik wil er nog even op doorgaan, klaar hoor. Ja, dat is van algemeen weer toch wel flink gedronken. We willen niemand uit een ander geen. Dat is richtig leuk. Van uit Limburg en dan zo zijn deze, die jongens allemaal lekker zuipen en vrouwen en zo zien ze het inderdaad. Maar Je kan zich niet helemaal klem gaan zoeken, dat is niet de bedoeling. En dat iedereen door staat te genieten, staat te swingen, staat te zingen. Dat is vastgelovend, met hoofdletters geschreven. De vastelovend is wel aan het veranderen. Dus ook dat de jeugd op een andere manier vastgelovend viert dan zeg maar mijn generatie of de generatie voor mij. Maar dus dat jeugd gemakkelijker naar een grootschalige activiteiten trekt. En dan hebben ze geen relatie opgebouwd met stijl en ook niet met de ketelaars. Dus dat maakt het dan wel heel erg lastig. Ja, leden niet alleen, maar vooral dus ook mensen die in het bestuur willen gaan zitten en door een bepaalde taak in willen gaan uitvoeren. Ja. Nou, ik denk wel dat het blijft bestaan. Er zijn altijd mensen die daar die passie voor hebben en die dat overeind willen haaien. De huidige generatie wordt aaier. En als er geen nieuwe mensen achter komen te staan, jonge mensen met nieuwe ideeën, ja, dan verliezen dus draagvlak. En dan duistert die eigen toekomst waarschijnlijk tekort. Nog een paar uurtjes en dan gaan we vastelovend 2012 afsluiten. Ja, heel zwaar toch wel. Wat ik niet verwacht had. Het is gewoon gezellig dat het een goed vieren is. Dat. Ja, absoluut. Ik denk dat ik buk de hele avond. Ik heb, ja, je bent 1 jaar zo verbonden met de ketelaars. Ja. En nu moet ik loslaten op een manier en dat valt me heel, heel zwaar. Hartstikke schat. Laatste smink. Ja, de traditie is, als ze aftreedt, dan nemen ze in feite alles af. De mantel, de pruik, de medailles die ze krijgen, omdat ze eigenlijk bij bestuurhuurs. Maar zien zeker af en toe momenten denken van ja, omdat het toch een heel zwaar programma is. Een lange dag. Eigenlijk het ganse jaar door wordt ze geleefd. Die wordt opgehaald, weggebracht, er is wat doorheen, er is wat dit doen. En hoe zit ze dadelijk misschien in het weekend van, hebben we nog wat te doen? Of, dat moet ze meemaken, echt. Ik kan niks anders erop zeggen, het is gewoon een ervaring apart. En dat iedereen in de zaal mij aftelt van 11 bis 0. Dan gaan wij onze steek, ons muts afnemen. En dat betekent dat vastelovend 2012 officieel afgelopen is. Nu is het voorbij. Vastelovend 2012 was echt een pleetje. En dan gaan we langzaam aanbouwen, evalueren en ons voorbereiden op 2013. Gezamenlijk drinken op vastelovend 2012 en heen met de vastelovend officieel afsluiten. Dankjewel!
drie kapot. Je kunt echt afsluiting, want dan moet er nog weer een gehiering zijn. Dat huurt er ook bij. Ik geloof zelf geen vis, maar als woensdag er ik einde een hiering. Want dat huurt erbij. En dan is de vastelovend echt voorbij. We zijn nu aan het afbreken en langzamerhand druppelen de jongens weer binnen, zien ze weer boven water. En dan hopen we toch dat we tegen een uur of 2 uur toch weer een pilsje kunnen gaan pakken. We werden knallend afgesloten. In november dan begint het echt wat te kriebelen, het vast bloed. Het zit altijd met een dubbel gevoel. Dat is een schoen een tijd gehad. Maar dat is ook blij als het weer voorbij is. Als we vanmiddag even met hier en Xella lekker bij kan zitten, even nog een keer praten. Over wie fijn het was, wie leuk het is geweest. Ja, dat is ook een mooi moment. Geboren als een heel klein zwijgelke. En wat is hij goed geworden, ja, dat heel klein vlegelke. Hij is nog heerser in de hel, den echte steiler jong. En overal vertelt hij blij dat hij zijn weegs gestong. Door de eeuwjes en de duvels aan de dansen kom. Waarvoor Lucifer met zijn Petrus aan de takkast komt. Wat plezier gij bovenal, dat is de steiler carnaval. En waar de jongens en de meisjes aan de chansen gaan. En nog aflag nog eens even op een rugske stond. Ja, dat is de duvelsval, een brugske echte carnaval. Sint Petrus de beklaag ik, want de heet geen steiler bloed. Maar 3 dagen het ganse jaar mag hij dat alles goed. Want dan komt hij de hemel uit en gaat naar de hel. En aan de dag dat zingt hij samen met het ganse stel. Door worden eeuwjes en de duvel samen dansen gaan. Over Lucifer met zijn Petrus aan